Nog altijd in Nijwanne van het programma De Eindsprint. Er kan haast geen publiek bij, maar als je komen wil, wees nog welkom, want we proppen er al wel bij. In het komende jaar nemen we nog afscheid van de sportieve carrières van Treije Keertjes. Ja, als het film weer op achteruit speelt en je drukt weer op play, dan ga je een geweldige carrière gewonnen. De eerste PC-overwinning inderdaad, de Bond en de Freule. Weer een hele mooi moment, maar achteraf, ik denk dat dit het perfecte moment is om te stoppen. En dan de handjes omheen, dan in de oorring komen. Manon Scheefstra, moeder Gans, we maar even net alle respect zeggen. Ja, het zal niks verloren aan haar kwaliteiten en alles wat ze doen heeft. Dus ze maakt het een hele ronde. Ja, Ik denk maar tranen in de ogen. ja. Verzels door Gert-Anne van der Bos, Manon Scheepstra en Teke Triemstra. Je hebt applaus. Ja, binnen je hem al een beetje wend aan het keertsen aanwijzen, dat je geen keertsen meer bent. Oh, dat went door, hè? Ja? Ja, Heel gauw? Nou, je leeft enthousiast. er ik net daar. Oh. Je leeft er ik net daar. Nee, dan moest ik ook in beweging komen natuurlijk met je LB, maar Nou, dat is de laatste man net zo volle ding. Zwit op een gebedje wel. Ja, dat voel even net mooi. Gert-Anne, best al wend aan het keertsen aanwijzen of komt dat pas deze simmer misschien? Nou, ik denk meer dat het deze simmer komt. Want we gaan nu eigenlijk de winterstap, dat hier was eigenlijk ook altijd. Dus nou, dat echte missen zullen aankomen. Ja. Ja, daar besluit ik me bij aan. Het is nu altijd klaar, zeg maar. Hè? En dan als het mooie weer er weer aankomt. En vanaf januari beginnen we altijd eigenlijk weer te trainen. Hè? Eerst hardlopen en in de zaal. En ja, dat is dan straks niet meer. En als straks mooi weer eraan komt, ja, dan gaat het wel kriebelen, denk ik. Maar voor nu, nou ja, voel ik me nog niet anders. En nog wel even voor de duidelijkheid, want er zijn natuurlijk een heel soort kids die weer omkomen. Hoe is dat? Het is streeproender hier. Dus of je behalve misschien een aardelingspartijtje net meer op het veld. Ja, maar oordeling maakt nog heel mooi, denk ik. Of er mag nog in naar Sint-Jaber komen te verhuizen, maar dat zal ik nog een keer met mijn broer en mijn ferry maken. Okay. Ja, of 3 keer eigenlijk, hè? En ik zeg, Manon die had het al ook kriebel in, dus die is... Nee, nou ja, kijk, invallen kan natuurlijk altijd, maar dat echt geven we dus al, hè? weer, Ja, dat geven we al. Tuurlijk. Ik bedoel, bij mij zijn ze ook wel eens komen invallen. Dus je wilt altijd wel iets terug blijven doen, maar niet weer ieder weekend en de hele zomer lang. Gert-Anne bloot stil. Ik hou me even stil. Nee, ik sluit me eigenlijk een beetje bij mijn nonnen. Een teken nou 43 worden. Dat is toch wel een beetje... Krijg een oren leeftijd. Ja, leeftijd speelt wel mooi. Bij mij dus, maar ik ben er 36. Een stuk jonger. Ja. Ah, wat mijn non zei, je bent net voor niks stappen. Het is wel je hobby. Je vindt speeltje nog steeds mooi. En als je dan een keer invallen moet, ja, dan wil je graag goed invallen. En dan zie je direct nog wat aan doen. Maar dus een beetje op achtergrond, een beetje mij trainen bij een parcours of zo. Of, om toch nog een beetje afschiet even aan te nemen. Ja. Ja. Teken door wie is al de meest succesvolle kids van alle tijden. Maar dit hier was ik nog eens een keer de leader van het PC-klassement. De kids hotse schuil voorbij. Hoe bijzonder wie dat moment voor de oude PC? Nou ja, dat maakt het toch wel, denk ik, mijn hele hier wel weer goed, denk ik, als aanschiets hier. Want ik kan nog wel een manier jij erop te horen. En nou, de mensen noemen me, die zagen ervoor dat ik nog niet teruggang ben. Maar het feit dat ik de 24e PC-keertje koer al rond hier. En dat ik dus nog kans zie om hartstikke schuld even bij te gaan. Het klassement alle tijden worden wel een doel, maar het klassement alle tijden van de PC wie op zich net een doel. Alleen dat het wel een hele leuke bijkomstigheid. En als je dan door die tweede prijs direct nog een punt oer hartstikke schuld heen gaan. Nou, dan maakt het wel je carrière even helemaal uit, denk ik. Ja, je ging natuurlijk richting de PC, altijd het punt bij het keertsen. Maar ont die PC, hier hem nog maar, want even druk je het get aan en teken je hem keertsen mij ook hoor. Je hier nog maar één vrije formatiepartij woon. Dit is eigenlijk een waardeloos zoen op dat moment. Ja, qua overwinningen wel, maar dat zie ik gewoon... dit jaar ziet het er best wel heel dicht bij elkaar zijn. Maar we beginnen er wel zo af met 4-4 of 4-4, maar eigenlijk nooit echt kansloos zijn. Maar dus, en ten opzichte van al die horpentoeren, met name bij de top 4 zijn, maar in de weg van top 4, ja, dat lijkt gewoon heel dicht bij elkaar. En als dan de vorm van de Dynet hier is, ja, dan was het of twaalf. Of door we maken er een kunst van om uiteindelijk de matchpoints te verzilveren. Ja, dan heb ik een heel soort partijen, hele finales of om de finale of niks. Daar wil ik gewoon een paar keer op matchpoints die je net allemaal uitziet. En dat dan door de tour, zit maar begin van het hier vooral. Maar ik zie Bergsma en Jesse Steenstra, dat we dan correct toch net winnen konden. En toch helemaal niet in de finale.
Op de PC. Ja, zeker. Mooi een dreiglat. Want de 4 keer daarvoor volgens mij geen Tjisten niet won. En daar laten wij het zien in de tweede omloop. Dus ja, dan is het om een hele finale of niks. Ja, en daar liet hem toch nog even zien wat we toch nog wel kennen op in de naaidagen. Ja, en ik vond persoonlijk het mooiste moment op die PC het moment dat Sto de finale hellas. Maar daarmee ik wist wie is van het helly van het eerste plak in de PC-klassement. Want Sander Arends die hield niet een correct, maar dat is Sto ik even op het veld. Ja, ik denk die inderdaad. Ja, dat reken me toch wel inderdaad. Maar het weer een stukje opluchting, denk ik. Want op papier gingen we dat net zo dreig krijgen, maar dan zouden we het uiteindelijk krijgen. En we wonen pas op 4 gelijk zoals jou. Dat gaat dan aan de keers behoord. En toen voelden we wel even een les van, ja, ik dacht van mooi. Als ik nou 12 uur, natuurlijk ik geef van het eerste, maar ik had 12 uur in de dag wel goed. En waarom wie is Sto even naar de loft? Nee, dan had ze skul, hè. Ja, die leeft het weer. Ja. Ja. Nee, had ze de minister. Nou, Oost doet dat soms nooit. En dan denk ik van, waarom doet dat nou? Ik vond op inderdaad. Ja, Oost doet hij dat nooit. Hij is vrij nuchter, hè? Ja, eigenlijk wel. Uiteindelijk weinig emoties. Nou, hij heeft wel emoties. Dat weet hij is wel. wat Maar hoors. Maar dat is wel vaak zakelijk. Jazeker. Maar waarom in dit moment dan... Ja, de kies in het vormen te doen. Het gebeurt? Dat gebeurt. Ja, dat ik net nooit denk van... Die is net van de vorige kant nog Als ons opgelucht bent, dus ik wel... Ja. En toen dacht ik wel, nou, had ze voorbij. Ja, Die is net van de vorige kant wie is even naar de loft. Nee, goed, ik heb nog Nee, want... Nee, ik wil vooral blij opluchten dat we het doen, ja. En wie een zaal opluchten, dat ik nou die finale keer weer wel oerslaan. Nou, De buiten is binnen. de 4 neer. ik heb ook maar fjouwboppen slagen. Oh ja, dat is wel aardig. Tenminste, de eerste fjouwbal die kreeg ik in boppen. Maar de nooit net volle meer rekken. Maar dat weet ik vooral hun verdiensten, denk ik. Ze zijn weer allemaal drie heel goed. En wij krijgen wat minder als de tweede omloop. De tweede omloop weer vooral goed. Ja. Vooral van Gataan, trouwens. Gaat dan is de Sony jonger sterker, de zijde is het kijkt al. Dan hier stoot toch nog wel even toch in kennen, maar Keertsen. ja, dat hiek in. Maar ja, je maakt bewuste keuzes. Hè. We gaan correct gezinsuitbreiding weer krijgen. Dat is met name in. Ja, we maken natuurlijk ook weer wat dingetjes ervan. Dus we zullen onkomende simmer even verhuizen. We zullen nog een hoers bouwen. Nou, als dan al die factoren bij elkaar optelt. En dan staat Kirsten in principe, een gezin staat wel op nummer 1, maar dan staat Kirsten ook niet meer heel dicht bij nummer 1 zeg maar. Dan wordt het heel moeilijk om alles te combineren. En dan ben je 36, dan maak je weer vormen met een nieuwe toer. Nou, op een gegeven moment dan is het ook wel mooi wedstrijd, maar dan is het kleerwest. Ja, dan juist bij de beste Keertsers ooit, want het is zegde in het klassement. Hast het idee dat het alles uit die carrière helaas? Poeh, dat is moeilijk. Twijfel. Daar hebben we natuurlijk wel alles aan dienen. Maar met name, we hier er heel vaak wel van op die 30ste, dan moet die sterke hier nog komen. Maar hij denk ik nooit zoveel zijn. Maar mijn sterke hier ben eigenlijk vanaf mijn 20ste tot mijn 30ste misschien geweest. Maar dan hij... hier Is het alleen maar minder worden? Nou, met name wel wat meer boeten. Vooral heel goed aan het begin. Oh, wie dat? Ja, toen hij er krijgt bij kwam als Lies Man ziet, toen dacht ik, nou, wie hebben we hier weer? Maar altijd even zien, wie, nou ja, wat ken je? Ja. Nou, hij weer wel in, ik vrij gauw met der vrij onergeren. Dat ik dacht van, nou, hij was zo goed, ik met zin ook erbij kom. Ja. Hij sloeg geweldig op toen hij erbij kwam. Toen is zo'n, of ja, 18 wie die dan, denk ik. 18 jongetje. Stilistische opslager, mag ik op zou nemen? Nou, een hele eigen opslag. Ik denk gedaan als je een opslag verder gewoon een heel soort linegiet, kracht, timing, alles tegelijk om goed uitvoeren te kunnen. Dat maakt het denk ik voor hem ook lastiger. Naarmate hij wat ouder en toch wat steviger, ik al wil je het net. Maar hij die aan het begin natuurlijk ongenaakbaar met zijn bal. En daardoor heb ik een heel soort doen. Ja. Wie het dan die laatste jaren misschien wat meer alles of niet met die opslagen? Nou, dat weet ik niet. Maar gewoon de combinatie met het thuisfront, met het werk, met de sport. Het is op een gegeven moment een hele rollercoaster, zeg maar. Je werkelijk, ik heb maas betierd 4 voeren. Nou, dan mag je er de hele dag er zin omvliegen om thuis te komen. Dan mag je gauw eten, dan ga je de benches nog even. En dan mag je even eten, dan mag je even trainen. Dus op een gegeven moment, ja, dat wordt minder, zeg maar. De energie die stroos inlezen koest. Ja, omdat je dan jong bent en dan wordt het... bij mijn ouders, bij mijn thuis dan, zeg maar, wordt het dan wel wat regelen en zo. Maar en best lekker vrij zijn, maar dat komt er nog een bij, ja, dat klopt. Je ben ik 15 jaar lang Marco Kist. Waarom win je zo'n goede match dan? Nou, in het begin toch van, ja, waarom zoek mijn tekenkeers wel? Hè? Ik won eigenlijk wel van hem. En op een gegeven moment, ja... Wie staat ik beter dan hem? Nou, dat weet ik niet. De viel strijd te goed van hem. Nee, dat net. Maar hier altijd wel wat zo'n loopje dat ik dacht van, dat irriteerde me een beetje weer. Hoor. Dus ik eerst wel even Hij vlak voor mij al geweest. Ja, wel wat. Ja, klopt. Ja. Dus ja, in het begin met Volkert en met Daniel, dan wonnen we wel van hun. Dus ja, waarom zoek ik dan mij een keer te maken? En bij hun, daar woer toen het maar Rutmer en mijn Rangers, zeg maar.
Dus ja, liet ze daar mooi in beeld blijven, toch? Ja. Oh, nee? Ja, dat u Ritme van der Meer en Pieter Hiemstra keert toch maar en toen niet. Maar waarom is toch verkeersen van nou teken keert toch maar. Nou, dat mijn oren beste maar daarin om Daan Liesiger mij oerhelft van hey, we moeten eigenlijk zien dat we met tegenkomen, dan worden we nog sterker. Dus dat koek niet in je cyclusje, ja, koek dan een beetje horen, maar een beetje rekken. Ja. Maar op een gegeven moment waren die vrienden toen wel wat minder. Dan hebben we de keuze maken dat we betekenen blijven. Ja, wie dat het beste parcours we in kist hebben, maar Daniel Liesiger erbij. Ja, zeker. 64 keer woen. En het record die op 42. Dus daar ben we de held doorheen gegaan, zeg maar. Ja, nee, wij hingen toen echt wel heel vaak dat we dachten van nou... Ja, waarschijnlijk komt ze maar de kransen thuis. Dat hebben we gewoon een paar jaar gehad. Als dan nou, wat ons zien toen we bij hem kwamen, Oxford al. Toen wonnen we heel zo die tweede cyclus. En in Albe Tol, wat Trekje en ik. Ja, 14 toen, vanuit toen werden alles oors. En toen heb ik een hele hier aan de kant zitten, ze wat met mijn schouder. Maar ja, die 3 jaar hier daarvoor, toen ben ik nog wel heel erg oppermachtig, ja. Ja. Ziekte van Becht heb ik natuurlijk nog. Ja, daar kwam ik later achter. Misschien het de schouder er ook wel te krijgen. Gewoon. Ja, dat zie ik nooit weten. Maar dat we mijn laberen toen niet stikken weer. En dat is wel heel goed. Dat uiteindelijk fix door dokters daar in Naden, in de Bergmankliniek. Ja. Als ik was toch, dat doet nog meer, toch? Nee, zeker toen we 31, toen heb ik er heel vaak in zitten. Dat ik nou ooit nog wel een keertje kon. Want nee, tot ons 14 en ik kon niks, jong. In één keer weer er. Dat we op onze trainingsweekend, 2 weken van het seizoen of zo dat het begon. En we gingen de vreeds traind en de sneus een paar keer traind en de snois. Ik begin te slaan en nou, ik denk, het is Steven giet. We hebben afvallen ballen rekken. Maar het ging net vod. En wie krijgt dat? Nou, als wie het schouder uit de kom of zo. Ik kon ik net erin slaan. Dat doe ik gewoon net. Nee. Dus ja, ik ben heel blij toen ik opereerd werd dat ze toen zijn, toen ik wekker waren van nou ja, we voelen wat het is. Dan is die labrum stikken aan beide kanten. En dit is logisch dat ze er pine van heeft. Ja, en toen is het uiteindelijk weer nou, wel een heel soort werkje, een lange revalidatie. Is gelukkig weer goed komen. Maar toen heb ik er heel vaak weer in zitten. Ja, je kent elkaar goed, maar Manon kent je me goed. Want Manon, daar hast jarenlang echt deel uitmaken van hetzelfde team. Team puur passie. Hoe is het overom op de carrières van deze beide heren? Ja, ik heb er inderdaad heel lang van mee mogen genieten. We hebben natuurlijk bij Scoren trainen, Gertan en ik al samen ook. Dus wij bedenken echt wel, nou, ik weet niet. Al langer dan tekenen. Ja, je traint dan heel veel. Echt al wel 20 jaar denk ik. Dus ja, prachtig om te zien hoe Gertan ook van, een klein bollig mannetje naar de beste opslager. Wat voor man is hij? Bollig? Ja, hij was wat kleiner en wat steviger. Wat minder hard ja, dat was toch zo. Ja, bedankt. En hoe hij er nu bij zit en wat hij allemaal bereikt heeft, ja, dat is gewoon prachtig om daar gewoon van mee te mogen genieten. En teken natuurlijk ook. Ik bedoel, het is natuurlijk ook een hele eer om met de beste kaatser alle tijden eigenlijk jarenlang meegetraind te hebben en om te kunnen zeggen, ja, ik ken hem. Ja. Aanst hebben we het vanzelfs ook over die carrière, want daar was ik Orski naam dit seizoen. We hier net kijken hoe het tegen Triem staat, hoe Gert-Anne van der Bos. Leuk, jongens, leuk. Beste, meest succesvolle keertje alle tijden. Maar de jongen die het vaakste PC woen had, dat is natuurlijk Manon. Ja. 8 keer. Yes. Wat wie die mooiste, Manon, die mooiste PC geweest? Ja, die vraag heb ik eerder gehad natuurlijk. Sowieso is de eerste keer natuurlijk gewoon wel heel erg mooi. Hè? Dat is dan, je leeft er zo naartoe en als klein meisje dan is dat je doel om een keer de PC te winnen. En dan ook nog koningin, dat is natuurlijk geweldig. Dus ik denk wel dat dat eigenlijk de allermooiste is. Toen moest je er ook echt voor vechten. Nee, je hebt ook al een paar jaar gehad, hè, wat Teek eigenlijk ook wel zei. Hè, dat je gewoon echt wel het beste partuur was. Dus dan was het niet de vraag of je de krans won, maar hoe laat je hem omgehangen kreeg, zeg maar. Dat klinkt heel eigenwijs, maar juist die eerste jaren waar je er echt voor moest vechten en echt, het niet zeker was of je het wel kon winnen en dat de loting echt heel belangrijk was. Ja, dat vond ik toch echt wel de mooiste jaren. Dus ook die PC, die eerste, dat is denk ik wel de mooiste ontlading en de mooiste overwinning. Wat is er missen ontkeerd? Gewoon veel. Heel veel, denk ik. Het doel hebben. Hè. Je hebt eigenlijk het hele jaar door. Ik merk dat nu al een beetje. Ondanks dat ik iedere dag wel sport, heb je anders echt een doel van in de zomer wil ik weer zo fit mogelijk zijn. Dus dan ga je gericht bepaalde oefeningen doen. Maar
ja, ook gewoon het 's ochtends je tasje pakken. Of nou ja, deed ik s'avonds de avond vooral. Maar je tas pakken en die wedstrijdspanning toch. En het spel zelf, hè, de sport, het spel. Wat gewoon hartstikke mooi is om te doen. Ja, dat ga ik ook gewoon echt missen. Want ik vind het nog steeds heel erg leuk. Oh jee. Ja, nee. Ja, niet in die zin dat ik heb wel heel lang getwijfeld. Dan ben ik ook een twijfelkont, hoor. Ik zou eigenlijk ook vorig jaar al stoppen en toch weer door. Maar ik ga het zeker wel missen. Want ik vind het zo'n leuk spel. Je doet nog leuk mee. De meiden ga ik natuurlijk missen. Heus niet iedereen en alle mensen. Want ja, met de een heb je meer dan met de ander. Dus met sommige dingen, dat ga je ook niet missen. Ja, daar ben ik ook heel eerlijk Tuurlijk, in. Maar de meeste dingen ga je wel missen, ja. Kist ik zitten van de stredden in het klassement, alle tieren. Kist ik zitten, dan ben ik wel verrekt dichtbij dat noem maar inplak. Nee. Qua punten misschien net, maar wel qua rangschikking. Ja, nee, dat is oprecht ook nooit een doel voor mij geweest. Want Afke Hielkema staat bovenaan. En die heeft natuurlijk ook heel veel jaren op de hoofdklasse gestaan. Toen zagen de seizoenen er ook anders uit. Dus dat was eigenlijk nooit haalbaar. Ja, dan moet ik nog 5 jaar door of zo, denk ik. En ja, dat wil ik niet. Ik heb nu een klein meisje thuis zitten. En mijn vriend natuurlijk. En er zijn gewoon meer dingen. Dus nee, dat doel heb ik nooit gehad. Dat ik wel in de top 3 ben gekomen, ja, dat is natuurlijk wel al heel mooi. Maar ja, met die dingen ben ik eigenlijk nooit echt bezig geweest. Nee. Was er in 2023 ik even uitwesten, als een sabbatical gewoon, omdat het member best. Wie het vrouwenskaatsen verloren na die sabbatical hier? Nou, er waren natuurlijk wel een heleboel meiden gestopt met wie ik kaatste eerder. Dus Leeft die het genoten, zeg Ja, maar? heel erg. Ja, en ik kwam in het filmpje al even voorbij, hè, Moeder Gans. Nou, daar was ik op een gegeven moment echt. Want ik ben alsnog jong, maar wel zomaar 10 jaar ouder dan de andere meiden. En dat merk je ook wel. Je verandert zelf. Hè? Ondanks dat ik dacht, het zou wel wat meevallen. En wat stelt iedereen zich nou aan met als je moeder wordt, dan verander je. Maar dat is toch wel zo. Ja, dat is toch zo. Ik merkte het ook wel in mijn spel. Misschien ondanks dat ik nog steeds wel fel ben en nog steeds wel dat nog steeds er wel in zit en zat, is dat toch wel ook een beetje veranderd. Je lichaam is natuurlijk veranderd na zo'n bevalling en een zwangerschap en borstvoeding geven en alles. Ja, dus er is wel een heleboel aan mezelf veranderd. De meiden zijn inderdaad veranderd. En ik had niet verwacht, en dat viel me wel heel erg mee, en dat vond ik juist ook heel erg leuk, dat ik zo'n klik zou hebben met de jonge meiden. Ik heb echt hele leuke... Misschien dat heb ik ook tegen de meiden wel gezegd, dat dit misschien wel de leukste jaren waren ook nog wel, na mijn zwangerschappen, sinds dat die kleine meid er is, die ik gehad heb. En dan meer omdat je er zelf ook wat anders in stond. Ik zag het nu ook meer als extra. Hè. Daarvoor was het echt, ik wil alles winnen en er viel nog van alles te winnen. En nu, toen ik terugkwam van mijn zwangerschap, ja, het was wat minder belangrijk al, het kaatsen. Dus het was allemaal mooi meegenomen. En dan bouw je ook weer andere vriendschappen op een andere manier. Dus, maar de Wies en Wossa fanatiek, dat is de Soestverlien hier ophoren. Dat is toch zoiets is, ja, dit wie net een goed ier. Ik ging toch nog een ier tro. Ja. Dus dat zit er toch nog in, dat gremietige, dat fanatieke. Ja, tuurlijk. Ik wil wel stoppen op het punt dat ik denk van, ik doe nog leuk mee. En ik wil niet stoppen dat ik denk van, Veldvulling. Nou, precies dat. Ja, dat vind ik. Dus daarom dacht ik, dan wil ik toch nog 1 jaar kijken wat er nog in zit. Daarbij kwam dat de kleine meid vond het ook erg leuk vond op de velden. De meiden met wie ik kaatste en tegen wie ik kaatste vonden het ook erg leuk. Daarnaast mijn schoonmoedertje, die vindt het kaatsen ook nog steeds leuk. Die moest ook wat weekendvulling hebben. Dus alles met alles was het gewoon. En ik vond het te leuk. Ik kon nog geen afscheid nemen. Dus, is dan de PC-uitschakeling dit hier in de eerste ronde nog wel een smetje op dat hier? Of? Nou ja, tuurlijk. Ik had er wat anders van gehoopt. Niet per se verwacht, maar wel gehoopt. En dit is niet de manier hoe je afscheid wil nemen. Hier, uiteindelijk is de PC de belangrijkste wedstrijd van het jaar. Daar leef je naartoe. En ja, ik ben er ook echt wel even af geweest. Dat ik echt wel dacht van, dit is niet wat je wilt. En zo stel je het je niet voor. Maar ja, anderzijds heeft het ook wel weer wat. Ik heb... of heeft het wat? Nee, dat slaat nergens op, want je wilt gewoon winnen. Maar ja,
Dit heb ik nog nooit meegemaakt. Ja, het hoort erbij. En dat is even slikken en eventjes verwerken. En dan is het ook weer goed. En ik heb zoveel moois meegemaakt, zoveel gewonnen. Dus, Je hebt niet kijkt in het film, kijk, uw analiste Ilse Tuninga, die zei van, nou ja, ze maakt de ereronde. Dat zal maar een trendje wezen. Ik heb het idee dat het haarzelf wel wat dier, Ilse Tuninga. Wie dat zat, dat ererondje, wie dat bijzonder voor mij? Nou, ik moet zeggen dat op dat moment dacht ik, oh, nu even niet. Want ik baalde wel echt, hoor. Die laatste bal ook. Dat ik dacht van, oh. Want we kwamen zo mooi terug. Hè. We stonden vrij dik achter die wedstrijd. En we kwamen heel mooi terug. Dus ik had echt de hele tijd nog het gevoel, wij winnen nog wel. En dat heb ik eigenlijk altijd wel gehad. Ik voelde het wel aan van, we pakken ze nog wel of we pakken ze niet. En ik had echt het gevoel, we pakken ze nog wel. Dus het, op een of andere gekke manier overkwam het me ook dat we verloren. Dat had ik niet gedacht. Dus op dat moment, ik zie het ook als ik het filmpje ook terugkijk, dan zie ik mezelf ook een beetje verslagen rondlopen. Ik wist ook niet zo goed wat ik moest, waar ik heen moest, waar iedereen was. Dus het was niet per se een ererondje eigenlijk. Het was meer van kijken van, oké, waar is Daan? Waar is onze kleine meid? Waar moet ik heen? Want ik wou eigenlijk ook wel weer het veld af, want die andere meiden die moesten ook nog doorkaatsen. Dus dat zei ik ook nog tegen Simone Scheffer. Ik zei, moeten we niet het veld af? Want volgens mij moeten ze ook nog door. Dus eigenlijk was het een beetje gek. Het voelde ook een beetje gek, maar ook wel weer heel mooi. Ja, teken, daar was er Marseille zoen, hè? In vergelijking met... Leuke discussie thuis. Heb ik er nu 7 of 8 gewonnen? Dat is serieus. Oh ja? Beker was dit, nee. Maar dan was het ex-seizoen, maar liefst 6. En dat is ik net neer. Wat vind je eigenlijk het mooiste, de PC-overwinning? Oh, ze zijn alleen mooi. Nee, was die inkiezen? Ja, ze zijn alleen mooi. Nou, was nou inkiezen, mooi maar het een oorwijzen. Maar nou heeft wat nou het meest bij die oproept. De eerste en de laatste. De eerste en de laatste. En, Ik vond die laatste, die met Erwin won, die vond ik geweldig. Dat weet ik net direct verwachten. En toen winnen we natuurlijk iets minder. We zijn wel bij de favorieten, maar we winnen net de favoriet zoals die hier ervoor. Die op eerste klas dan, hoor. Wie dat hier? Oh nee, wie dat hier? Nee. Dat wie 2021 hier dat we won. Dat wie 2024, dat wie vader hier. Nee, dus die vond ik echt geweldig dat we dat pakten. En de allereerste natuurlijk in 2006 met Johan van der Meulen en Kort Zittema. Toen winnen we Alex van het jaar ervoor. We winnen subtop. En tot ons winnen we top. We wonnen de eerste prijzen, we wonnen de PC. Ik won het puntenklassement van het eerst. Ik was koning. 23 jaar toen. Nou ja, aan het begin van de topcarrière. Zeg maar dat wie denk ik de stap die ik nog maak van de subtop naar de top. Dus die 2 PC's, dan heb ik 12 van de 6 gekozen. Gaat dan, de hast er even zo'n uit kennen, want dan wist natuurlijk dat is ik dacht, hij is al aan komen. Ja. Nou ja, ik denk wat toen zien, die bleef me heel erg bij. Dat ik denk van ja, eigenlijk had het niks met Kirsten te krijgen, maar die viert hij eigenlijk nooit weer. Schetsen de omstandigheden even, want die wien bizar. Zo'n drekkige PC die heb ik nog nooit jongens, een volle rijnwetter. Ja. En qua Kirsten hier eigenlijk niet meer met Kirsten te krijgen, zeg maar. En eigenlijk achteraf, had hij eigenlijk nooit er ook in. Nee, ik kijk wat winnen. Nooit. Denk ik dat Walter Savisa echt in. Dat hij echt nooit kent. de balsjes koers had ze net wel weer opvinden soms als de nee. En ik denk toch wel 2011 daarna. Ja, dan dat hele hier, dat ben we zo'n geoliede machine, zeg maar. En dat lukt die daar op een PC, lukt dat ik. Nou kiest ik al 2, hè? Wat is het ook? Kiest ik al 2, hè? Dat moest toch? Ja, hij moet graag weer nog 2. Ah, was was die goed. We hebben wat opstartprobleem, denk dat ze Jan Dirk de Grote eerst omloop, dat parcours. Wist hem Pruim hier achter. Ja, en dan net van de details, jongens. Maar aan de andere kant, als die finale juist, het zijn al eens maar 4 winnen. Dat sloeg nergens op. Ja, die weer heel goed. Wat is toch het meest mis onder de sport? Nou, met mijn ondersketsen krijg ik al een beetje de strijd, zeg maar. Je veropladen voor een partij, je fitmeisjes zijn voor het hele seizoen. Gewoon de wedstrijdspanning. Je zult ze volle missen, denk ik. Mooi. Ik wil je hartelijk danken voor deze uitzending. En ik voor hun carrière, zie? Ja, zeker. Ik wil nog even zitten, neem ik gewoon. Neem we nog hier naar de bar. Ja, zeker. Want we melden dus naar je Ollevoeren weer. Maar je 3 triple-E gasten kunnen we wel stellen. Dus ondanks.